Pero vos saco que nos adrenta. Maar weet je waar we mee beginnen? Waar we mee Es lo que gaan? waru plantado en nos. Datgene wat in ons geplant is. Es lo que nos alanta mira. Hetgene wat wij hebben gezien toen wij E opgroeiden. cos que nos haya me. Hetgene wat we hebben meegekregen. Si nos no tume de Cristo, Als we dat niet ontvangen van Christus. si nos no kwe karakter de Als Cristo, we niet het karakter van Christus op ons nemen. si nos no permitie forma nos, Als we hem niet toelaten ons te vormen. si nos no permitie cambia nos, Als we niet toelaten dat hij ons verandert. e coi nos adrenta nos hogar con él. A Bíblia diz: sea sumiso na outro den el temor do Senhor. Sea sumiso na outro den el temor de Cristo. Het familie tabay tocante de nós. Gezin gaat over ons. A Bíblia também diz para nós sumiso na outro. De Bijbel zegt dat we ons moeten onderwerpen. Opiende compreender submissão robês. Vele mensen hebben onderwerping verkeerd begrepen. Submissão não tá opressão. Missie is niet onderwerpen. Nou, onderwerpen is niet onderdrukken. Onderwerpen is niet onderdrukken. A intenção de submissão De intentie van onderwerping não tá para gente oprimir outro. is niet zodat je elkaar onderdrukt. Rouben não cuida bij casa. Jongeren die gaan trouwen. En homem tá cabeça de casa. De man is het hoofd van het gezin. Não para oprimir sua família, Niet om zijn gezin te onderdrukken, pero para ser responsável para sua família. maar omdat hij verantwoordelijk is voor zijn gezin. Para cuidar, Om ervoor te zorgen. para sorroper. Om voor hem en haar te zorgen. Mulher tá sometendo a sua casa, De vrouw die onderwerpt zich aan zijn man. não para ter medo de je, Niet omdat ze bang is voor hem. nem para você não tem nada de bisa, Niet omdat ze niks te zeggen heeft. para você ter autoridade que Deus põe para cuidar. Want het is de autoriteit die God heeft geplaatst om voor jou te zorgen. Mas é um honor para você someter. Het moet een eer voor jou zijn om je te onderwerpen. Pero homem, Maar man, para você casar, voor je vrouw, mas é um honor para someter nabo. moet het een eer zijn om aan jou te onderwerpen. Hallo? É mas um honor para someter Het nabo. moet een eer zijn, Você é um homem de Deus. want je bent een man van God. Com temor para Deus. Met vrees van God. Com tá assim que tá someter nabo. Wat doet dat zij zich onderwerpt aan jou? Para temor de Cristo. Voor de vrees van Christus. Não para você ter medo de bo. Niet omdat ze bang voor je is. Para você tá diabólico. Dat is Want demonisch. dat is duivels. Amen. Ele someter nabo. Onderwerpt zich aan jou. Me te someter com Ik tu respeita onderwerp me met alle casar. respect aan mijn man. Eta aqui um peso foi mim. Het haalt een zwaarte van mij af. Van Você de last. coco não sabe que me tem assim. Want datgene wat ik niet weet wat ik moet doen, Você someter. dat onderwerp ik. Você me te confia que Deus te Want deu ik direção vertrouw para mim. dat God hem de beslissing geeft voor mij. En dan zit na me rust, En het geeft me rust. na me paz, En vrede. tranquilo. Rustig. Que nós assim, nós tá bem tal camina. Wat doen we? Gaan we daarheen? A mim não está. Ik weet het niet. A botar uma decisão do chi. Neem jij maar de beslissing, Me está schat. seguro que me tá de dek. Dan weet ik zeker dat ik gedekt ben. Como essa bimita. Ik ben een wijze vrouw. Bij het is een rebelde, een bobo. De Bijbel zegt dat de vrouw, Een rebelse vrouw. een rebelse vrouw, die is dom, die is dwaas. Amen. Quem também se me não tem família. Sommige mensen zeggen, ik heb geen gezin, geen familie. Die outro também se me tem família. Anderen zeggen, ik heb een gezin. Pero sin embargo, na Bíblia como se fuera na não tem Maar família. het lijkt alsof ik geen gezin heb. Na não tá tendo conta com o aspecto nós. Ze houden geen rekening met ons. Bisa nós. Zeg ons. Amém. Também que para print de boca cabeça Vanochtend nós. wil ik dat je in je hoofd print Het daarbij ons. over die Wij. nos. Het gaat over ons. En não daarbij over die me. Het gaat niet over mij. En não daarbij over die Het gaat bosso. niet over jou En não alleen. daarbij over die Het onhende. gaat niet over één persoon. Het daarbij over die Het nós. gaat over ons. Ora nós tá lá na família. Wanneer we een gezin leiden, Cada pessoa me se tem conta com todo membro de família. en ieder persoon moet rekening houden met ieder lid van het gezin. Não tá pessoa me se tem conta com todo gente. Het is niet één persoon die rekening moet houden met iedereen.
Pero tampoco no está tu gente me se tiene cuenta con un gente. Maar ook niet iedereen moet rekening houden met één persoon. Hope bia hogar não tá Vaak asina. zijn woningen op die manier. Solamente un gente está tiene cuenta con tu Alleen gente. één persoon die houdt rekening met iedereen. Eso te slow su mes uit hinter De dia. ene persoon die sloopt zich de hele dag uit. Of ta tu gente me se tiene cuenta con un gente so. Of iedereen moet rekening houden met één persoon alleen. Ele llega. Hij is gekomen. No papia. Niet praten. ¿Está contento? Is hij blij? ¿Está rabia? Is hij boos? ¿Cómo está hoy? Hoe is hij vandaag? Tensión. Er is een tensie, een spanning. Ten familia. In het gezin. Pasa que coita así con Weet gente. je wat het doet met de mens? Bebiba den su casa. Om in zijn eigen leven, zijn eigen huis, Com tensión, met spanning, com medo, bang, em angstig. poari, Kan niet lachen, em popapia. kan niet praten. Ela é bem contente ficaia. Hij is blij gekomen. Eti. Hij is er. Ok. Cristiano staat. Christenen zijn wij. We Escucha zijn bom. christenen. Luister goed. Você que coita así com Weet je ele? wat dat doet met de mens? Mara su espírito. Die bindt zijn geest. Corta su gozo. Die stilt zijn vreugde. Quita su liberdade. Neemt zijn vrijheid af. E não tu gente normal, ele pode funcionar normal. Het is geen normale persoon meer. Kan niet normaal functioneren. Después nos espanta, Daarna schrikken we ora desvia. wanneer hij dwaalt. Temos família. In je gezin Tá tu rene tem que ter em conta cubo? moet iedereen rekening met jou houden. Of tá bota ter em conta com tu rene? Of hou jij rekening met iedereen? Bisa nós. Zeg wij. Assim uma família não pode funcionar. Zo kan een gezin niet functioneren. Ora uma família começar, Wanneer een gezin begint, mas ele bia não tem you. vaak zijn er geen kinderen. Ora you bing ilanta, Wanneer het kind opgroeit, eta bing imitar tudo lo que te lanta mira. imiteert het kind alles wat hij ziet. Se te lanta mira que tá escravo tine cas, Of hij groeit op en ziet dat er maar één slaaf is in het huis. of bomba. Of een Bomba. bomba, I weet zo wat het is. een meester. Se abo mostre isinye ku abo sote importante, Of je hebt laten zien of laten leren dat jij alleen belangrijk bent. of basinye ku sote importante. Of je hebt geleerd dat hij alleen belangrijk is, het kind. Se tá abo sote Of importante, jij alleen bent belangrijk. of tá es sote importante. Of hij of zij is alleen belangrijk. Di tur manera, Op elk manier ese het bij imita. gaat hij of zij dat imiteren, nadoen. Si tá tu kobo ta compra pe, Als je alles voor hem of haar koopt, tu kos bota hasi pe, alles voor hem of haar doet. ora ka bota ka beiran ka tu so dat chu bieu. Wanneer het voorbij is, heb je haren afgetrokken, je bent helemaal vies. Ela sia ku te sote importante, Hij heeft geleerd dat hij alleen belangrijk is, of zij. ora bota grande, Wanneer je ouder wordt, porta ni bieu. misschien niet eens oud. Bota drumi malu ribe kama, Dan ben je ziek op het bed. anda bo pedi un glas de agua. Je vraagt om een glas water. Em sama woki no, ki ora bota lanta kushina pa mi. Zegt hij of zij nu niet. Wanneer sta je op om voor mij te koken? Pero te sote importante. Want hij of zij is alleen belangrijk. Ese ba mostre. Dat is wat je hebt laten zien. Ante e hende eta bibira pa su siguiente hogar. En dat is de persoon wat hij gaat worden. Of zij gaat Wambra worden voor fumwe, zijn woning. Man egoïsta. of vrouw, egoïst. Malcria. Verwend. Comportante impang riba mesa. Waarschijnlijk, misschien is er geen brood op tafel. Pero também cas com telefoon. Maar hij komt thuis met een telefoon of zij. Passo basinha. Want je hebt hem of haar geleerd. E qualquer que tanha. Datgene wat hij of zij E wil, hora dat que krijgt hij. tanha. Wanneer hij of zij Se dat sapatia wil. suficiente tanhele. Als hij lang genoeg blijft doordraven, dan krijgt hij het. Abo podala bonuma. En jij kan doodvallen. E hende ko bolanta. De persoon wat jij doet opgroeien. E hende eta baita den su is de siguiente persoon cas. dat hij gaat worden of zij gaat worden in zijn huis, in zijn Tini woning. nos. Sommigen van ons Ta hende e. zijn dat soort mensen Passo basina nos alanta. omdat we zo zijn Ese opgevoed. é o hinka de Dat nos. is wat in ons is geplaatst, geleerd. Of basinha. Of heb je geleerd Que mais que te me se escreve com pen pa school. dat ze een pen nodig hebben voor school.
Amidu mes mi unha nang. Ik moet mijn nagels gaan doen. Amidu mes mi kabei. Ik moet mijn haren gaan doen. So na iglesia, en dat wabo. Want in de gemeente blijft iedereen naar je kijken. Tu rendi unha, tu rendi kos. Iedereen heeft nagels, iedereen heeft van alles. Na trabalho, En op werk. bom me tas, Heb ik een tas nodig. bom tas, Een goede tas. marca, Een merktas. mas que não tem pão na casa. Ook al is er geen brood thuis. Se não te wami, Als ze naar me blijven kami não te kijken, conta, dan tel ik niet mee. anto moet je dan? En kinderen? Ja, jammer. Jammer. Ante la signori, En hij of zij heeft dan geleerd que tem valor, dat hij geen waarde heeft. que tem importante. Dat hij niet belangrijk is. Não te papiando com quem com você. Ik praat geen onzin met jullie. Maar op een hobby pouco de. Ik heb laatst met een jongere gesproken. Het as com suende nanting, não Dat pode is comprar wat auto com zijn ele. ouders heeft, daar kunnen ze een auto mee kopen. Maar dan zit com papai de la Curaçao pe yuna. Maar ze kopen wel kleren van La Curaçao voor de kinderen. E pressão que o mundo tá dando, De druk die de wereld geeft, se nós não deal com ele, als we daar niet mee é coisa omgaan, assim com nós. wat gebeurt er dan? Per portata sina balanta, sina na Misschien ben je zo planta de opgegroeid, bo. hebben ze zo in je geplant. Bonda ni mire. Je ziet het niet eens. Tapi da tra. Ik werk toch? Mi meste tie kon aqui para trabalho. Ik heb die dingen nodig voor werk. Então botar like pressão e guiabo. En je laat die druk jou leiden. Onde sei dat diz 12 exemplo. En dat is een voorbeeld, tweede voorbeeld. Diz 2. Diz 2. 12. Diz 2. Oh, alleen 2. Para ti assina tanto. Maar er zijn er zoveel. Se bota mostrei sim é que tá abosote importante. Of je laat zien dat jij alleen belangrijk bent. Of eta met importante. Of dat hij of zij ook belangrijk is. Eta bij imite. En hij gaat nadoen. E hende eta bij bira. Dat is de persoon wat hij of zij gaat worden. Ti me anos também sua família tá disfuncional. Soms zeggen we dat de gezin niet functioneert. Ou se nós tá quer que mama que tá of divorciar. We denken dat de ouders gescheiden zijn. Of tu mama só com suyuna. Of alleen een moeder met kinderen. Não te constelação de família tá assim que tá disfuncional. Het is niet de samenstelling dat de gezin doet functioneren. Pero como nós tá funcionar com o outro. Maar hoe we met elkaar functioneren. Como nós tá atender com o outro. Hoe we met elkaar omgaan. Ora família começamos a bisa ore. Wanneer het gezin begint, zei ik net. Maioria é um homem como é. Vaak is het één man en een vrouw. Bom não sabe turcos. Je weet niet alles. Para você com que nós tá drenta. Maar weet je waar we mee beginnen, waar we mee É lo que beginnen? o plantado em nós. Datgene wat in ons geplant is. É lo que nossa lanta mira. Hetgene wat wij hebben gezien toen wij É opgroeiden. coisa que nossa raia mei. Hetgene wat we hebben meegekregen. Se nós não tomé de Cristo, Als we dat niet ontvangen van Christus. se nós não coe carácter de Als Cristo, we niet het karakter van Christus op ons nemen. se nós não permitir forma nós, Als we hem niet toelaten ons te vormen. se nós não permitir cambia nós, Als we niet toelaten dat hij ons verandert. é coi nós tá dentro nosso hogar com ele. Dan nemen we dat mee naar onze woning. Cultura e consequência que tá trazendo. Met alle consequenties die zich meebrengt. Vou pôr em casa de mama, com tata, com you, Kan een huis hebben, een gezin van moeder, vader en kind. e toch tá disfuncional. En toch functioneert het niet. Tá dysfunctional. Het functioneert niet. Mama com tata, perfecto. Moeder en vader perfect. Yunang, Kinderen, netje para portret. mooi voor op een foto. Pero nós não pode atender com o outro. Maar we kunnen niet met elkaar omgaan. Ora dos gente escolhe para formar uma família, Wanneer we ervoor kiezen om een gezin te stichten. seja consciente of não, Bewust of niet. não tá escolhe para ser bom Dus kiezen ervoor om goed te doen. of dar no outro. Of elkaar kwaad te doen. Dois costinhos. 2 dingen zijn er. Of bota escolhe para ser bom na outro, Of je kiest ervoor om goed te zijn voor elkaar. of dar no outro. Of elkaar kwaad te doen. Consciente of inconsciente. Bewust of onbewust. Tudo lo que sucede com pessoa dentro do hogar, Dat alles wat er met de persoon gebeurt in zijn gezin. é também com ele em vida. Dat neemt hij mee in het leven. Seja na trabalho, Of het nou op werk is. seu seguinte hogar, Volgengezin. sua relação, sua amistad, não, Relatie, vriendschappen.
Iglesia, Gemeente. para nos yun ang siguiente hogar, boss, ha? Voor onze kinderen is dat volgende woning, gezin. Wisten jullie dat? Dus tulo que nos hinka de nang, Dat alles wat we in hen stoppen, tulo que nos hasi kunang, dat alles wat we met ze doen, tulo que nos hasi dilanti di dat nang, alles wat we voor hen doen, tulo que na mira nos hasi, dat alles wat ze ons zien doen, anta chupa nang, dat zuigen ze op. maneira un spons, Net als een spons. anto nanta bai kunang, En dat nemen ze mee na nang siguiente hogar. bij hun volgende gezin. Você tá bai, si of no, Of het suportar nou nang. gaat, ja of nee, ze Hun moeten het verdragen. maar verdragen. Família é importante, mano, quer? Gezin is belangrijk, denk jij ook niet? Conosco bini di caminho na raciero bes. Of we nou komen vanuit de plek waar het verkeerd is gegaan. Não te é coisa mais grave. Het is niet het ergste. É coisa mais grave, tá? Het ergste is Que nós está se conhecendo agora. wat we er nu mee doen. Porque nós conhecemos Deus. Want we kennen God. Porque se nós conhecemos Als Deus, we God kennen então nós não permitir cambiar nós. en we niet toelaten dat Hij ons verandert, Nós está aqui da esperança voor gente. dan halen we de hoop weg van de mens. Nós está aqui da esperança voor gente na de nos cas. We halen de hoop weg van de mensen in ons gezin. Porque não tá começa a pensar, Als we como beginnen te Cristo me denken está assim dat aqui. als Jezus Christus zelf zo is, Então como lo está haciendo não tem Deus? hoe zou het dan zijn als mensen God niet hebben? Den é hogar de gente cristã. In het huis van een christen, gezin, Não tem mag de ting é daño aqui. mag deze kwaad niet aangericht worden. Nós temos que trazer de pura. We moeten er snel aan werken. Tá pensei papi de família. Daarom hebben we het over het gezin. Pensei é urgência. En daarom de urgentie. Hogar da asa se você andou só tá biba untu. Gezin is zelfs wanneer jullie alleen met z'n tweeën samen Even wonen. belangrijk. Ete conta tá me pehende que bira viuda. A Het vesunga zelfs- divorciar. Ook voor degene die gescheiden is of weduwe is geworden. Paso se bo vai formar outro hogar, Want als je een ander gezin gaat stichten, te coloque boting bota bai. dan neem je dat mee wat je hebt. Da den hogar se Deus de ter conta com nós, of com ami, Als gezin hou je rekening met ons of met mij. da hasi com nós da forma of desforma outro. Maakt dat we elkaar vormen of misvormen. Da den família nós da desoriar nos parte social. Het is in ons gezin dat wij onze sociale aspect. Da den Forma. família nós assim com nós tem que ter conta com outro In gente. het gezin leren wij rekening te houden met andere mensen. Da den família bota assim com da abre o e come turco sin saco turende come. In het gezin weet je dat je pan niet overmaakt en alles opeet als je niet weet dat iedereen gegeten heeft. Paso se bota waro corrigir, Want als je gecorrigeerd wordt, bota saco não me não posso assim na dan mais. weet je dat je het niet meer zo kan doen. Pero se bono sim den Maar hogar, als je het niet in je gezin hebt geleerd, se ora bo you hasi bo bisa antana en mama je ta come kind pão. doet het en je zegt, maakt niet uit, mama die eet wel brood. Te homem of te mulher bota manda de outro lugar. Dat is de man of vrouw die je zendt in een ander gezin. Que me ora mama bisabo bom pode coi, Dus wanneer mama zegt, je kan dat niet doen, bom pode sapatear. dan kan je niet gaan Spartelen. trappen, boos worden. Botingo para quê tu? Je moet blijven stilstaan Anto bisa berat. en zeggen, oh jeetje, het is waar. Pero se tata ta se coi, Maar wanneer vader dat doet, te yui bota manda by bahasi sum seguinte lugar. dan is dat het kind wat je zendt Pero om bota zijn bisane gezin te dame. stichten. Maar je zegt Tin ook, kunes kubo. het maakt me niet uit Kubo kita ku hamber of no. of je nou honger hebt of niet. Paso timbia tiene granita sie. Want soms zijn er oudere mensen die dat doen. Ja, maar genoeg. Volwassenen. Kita kere ko aqui dentro, no, di Mexico no. Ik denk niet hierin, sowieso niet. Bo you tabira, bisa ang dia Je mi kind tambe die ti mi zegt, wanneer kas. ik ook mijn gezin heb, Ami tambe tabe sorupa ami come. zorg ik er ook voor dat ik te eten heb. Dat de nos família nós tá assim com nós tem valor se of no. Het is in onze gezin dat we leren of we waarde hebben of niet. Dat ding je nós tá assim com nós tá bal pa gente. In het gezin leren wij of wij Waarde waarde hebben. hebben van anderen.
E na nossa assim é valor de pertencer a grupo de gente. Daar zien we de waarde om bij een groep te behoren. Você cultura tem necessidade de pertencer a algo? Weet je dat iedereen de nood, het verlangen heeft om ergens bij toe te behoren? Tem het bij igreja diz para não pertencer na. Sommige mensen gaan naar de gemeente om gewoon daar lid van te zijn, bij te zijn, toe te behoren. Você tem gente pega na voetbalclub. Daarom zijn er mensen die zich vastbinden aan een voetbalclub. Você não mesti algo. Want ze hebben iets nodig. Não cultura não tem, não cultura que tá fan de voetbalclub te zeita na Het necessidade, is niet iedereen die fan is van een voetbalclub, Maar is dat het gewoon verlangen die van die persoon. necessidade de Maar iedereen pertencer heeft na. het verlangen om ergens bij toe te behoren. Pero você imagina biba de lugar, então não sente maneira bota pertencer na je. Kan je je voorstellen dat je in een gezin bent waar je niet voelt dat je daarbij toe behoort? Dat de lugar nos assim estima nos mes. In een gezin leer je jezelf lief te hebben. Nos assim que nos poder proteger. We hebben geleerd dat we beschermd kunnen voelen. Dat de familie nos experiencia nos promete logro nang e victoria nang. We ervaren onze eerste successen. Dat het is supposed to celebrar. En daar hoort het gevierd te worden. Pero você imagina gente com logro que não pode celebrar em sua família. Kan je voorstellen dat iemand Oké, iets nou, heeft oké, nou, behaald, cansami, wala, maar het me kan niet cansa. gevierd worden? Nee, nu niet. Sim, Ik ben sim, moe. mama. Ja, maar no, mama, no, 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 nee, no, nee, oké, nee, no, nee. oké, no. Nu niet. Después não mostra nada mais. En daarna laat diegene niks meer zien. Não celebração, não há colô, Geen nada. viering, niks. Dat é nós a descobrir nos parte não vulnerável. Daar hebben we onze kwetsbare gedeeltes. Dat é Ontdekt. lugar gente tá vira seguro of inseguro.